gewoon doen, hè. Dit is petje af, hè. Hey. Dan hou ik hem af. Ja, Milan in de midden. Oh, fuck. Milan? Ja toch, Jody! Jody Bundel. Ik zo ging je er gisteren naartoe in Leeuwarden? Ja, ik ben deze club niet. Wie heeft gewonnen? Doka? Denken jullie allemaal, hè? Nee. Er is er eentje waarvan jullie zeggen, ja, die weet wel het meeste. Dat is wel de favoriet. Nee, Joost, dat is Joost. Joost, ja, 100%. Je hoofd. Zo lang Je hebt- gespeeld. Ja, Heb je zo lang gespeeld. ja, dat kan ook. Zijn jullie klaar voor de eerste vraag? Ja. Heerenveen en Cambuur speelden in totaal 65 keer tegen elkaar. Sinds 1964, want sinds 1964 bestaat Cambuur. Dat wisten jullie natuurlijk allemaal al. Wie won het vaakst? Petje op, Heerenveen. Petje af, Cambuur. Iedereen heeft fout. Ah, dit is natuurlijk om er even in te komen. Jullie hebben het allemaal goed. Ja? Met je strikvraag. Boys, Hè? ik wil hem afdoen, toch? Vraag 2 jongens. Heerenveen won eerder dit seizoen in Leeuwarden. Wie was toen de aanvoerder van Cambuur? Petje op, Erik Schouten. Petje af, Sonny Stevens. Die had er niet gespeeld. Dus. Ja, nee, dat is op gewoon. Je had hem gewoon op. Weet je het allemaal zeker? Nou, dat is mooi dat jullie allemaal doorgaan, want dat was Erik Schouten. Oh, damn. Dus iedereen heeft fout. Dus jullie gaan allemaal door. In 1 november 2015 was de laatste Heerenveen Cambuur in dit stadion dus. Heerenveen won toen met 2-0. Wessel Dammers maakte de eerste goal. Dat was een eigen goal voor Cambuur. Wie maakte voor Heerenveen de 2-0? Was dat petje op Sam Larsson of petje af Mitchell Tevreden? Oh, jullie gaan allemaal weer naar elkaar kijken, hè? Niemand neemt een gok? Nee, het is inderdaad Mitchell Tevreden. Allemaal goed. Wie is de topscorer alle tijden bij Heerenveen? Is dat petje op Alfred Vin Bokerson, petje af Gerald Sibon? Van Cambuur Heerenveen gewoon dat. Nee, gewoon van Heerenveen van de Nee, club jongen, zelf. je hoort het toch? Eredivisie goals. Eentje die op school alles weet. 3, Nee, af hoor. 2, 1. Is dit jullie definitieve antwoord? Ja. Ja. Het antwoord is petje op Alfred Vin Bokerson. Nou, de bal Ei. De grote favoriet haakt af, zie ik. Had ik hem op? Ja. Jou neem ik ook niet meer serieus. Hoe voelt het dat jullie er nog bij zijn? In 2000 won Heerenveen met 2-0 in Leeuwarden. En kort daarna haalde Heerenveen Champions League voetbal. Wie was dat seizoen topscorer van Heerenveen? Was dat petje op Anthony Leurling, petje af Valery Popovic? Op Leurling, af Popovic. Is dit jullie definitieve antwoord? Ja. Het is petje op. Fuck. Oeh, laatste moment. Laatste moment. Fuck. Ja, Lekker duur zijn. het is toch mooi dat de Leeuwarden erover blijft, Timo. Toch? Maar 2014 veegde Cambuur Heerenveen, het Heerenveen van Marco van Basten, helemaal weg. Ze wonnen met 3-1 uiteindelijk. Dat seizoen wonnen 2 spelers van Cambuur de zilveren schoen. Toch bijzonder. De op 1 na beste speler. Waren 2 spelers, hadden evenveel punten volgens het klassement van de Telegraaf. Waren dat petje op Martijn van der Laan en Ramon Leeuwin? Of petje af Marcel Rietsmeijer en ook Betje? Komt hier de beslissing? Het is petje op, dames en heren. Een applaus voor Sven Verbeek. Nou, gefeliciteerd. Hoe voelt dit? Ja, het is nieuw voor mij. Er waren veel gokjes, maar goed gegokt. Ja. En dan mag je het opnemen tegen Kelvin McIntosh. Wat is jouw verwachting? Ik hoop dat we de winst meenemen naar Heerenveen.